Beste inwoners van de gemeente Sluis, de feestdagen staan weer voor de deur en het einde van 2023 komt steeds dichterbij. December is een maand waarin we het gezellig maken met elkaar. Veel mensen zetten een kerstboom, hangen lichtjes op of branden kaarsen in huis. Als ik 's avonds door de straten loop en al die lichtjes zie, geeft me dat een warm gevoel. December is ook een maand waarin veel mensen de balans opmaken. Wat heeft 2023 ons gebracht? We staan stil bij de mooie momenten, maar we staan ook stil bij momenten dat het minder goed ging. En we denken vaak aan de dierbaren die helaas niet meer bij ons zijn. Met het einde van het jaar in zicht wil ik ook graag even stilstaan bij een aantal gebeurtenissen en ontwikkelingen. Het was een jaar van uitdagingen, veranderingen en kansen. En ik ben er trots op hoe we als gemeenschap hiermee zijn omgegaan. We hebben dit jaar onze deuren weer opengezet voor de opvang van vluchtelingen. Je zou maar op stel en sprong je land moeten verlaten, omdat de plaats waar je je thuis voelt niet meer veilig is. Je huis en spullen achterlaten en misschien ook wel familie en vrienden. Ik kan me hier geen voorstelling van maken. U wel? Het maakt me trots dat we op een positieve en een gastvrije manier hebben laten zien dat we als gemeente klaarstaan voor anderen en bereid zijn om te helpen, zelfs in tijden van onzekerheid. Dit konden we niet zonder de hulp van de vele vrijwilligers en u als inwoner. Bedankt daarvoor. Ongeveer een maand geleden hebben we ons online communityplatform Samen Sluis gelanceerd. Dit platform geeft ons de mogelijkheid om op een nieuwe manier met elkaar in contact te komen. We willen een plek creëren waarop u kan vinden wat er in uw buurt of kern gebeurt, of wat er wordt georganiseerd. Want onze inwoners maken de samenleving leefbaar. Want samen zijn wij Sluis. Ik zou zeggen, neem eens een kijkje op het platform. Het afgelopen jaar heeft ook de nodige veranderingen in ons bestuur met zich meegebracht. Ondanks deze wisselingen hebben we als gemeente vastgehouden aan onze waarden. We vinden het belangrijk om de continuïteit te waarborgen en er voor onze inwoners te zijn. Dat staat altijd voorop. We leven in een tijd van verandering, waarin de wereld om ons heen zich snel ontwikkelt. Maar laten we niet vergeten waar het echt om draait. Aandacht hebben voor elkaar en de kleine dingen die er echt toe doen. Laten we blijven investeren in elkaar, in onze gemeenschap, zorg en aandacht hebben voor de kwetsbaren onder ons. Laten we het nieuwe jaar ingaan met een gevoel van saamhorigheid. Laten we blijven streven naar verbinding, begrip en steun voor elkaar. Want dat is waar het in essentie om draait. Ik wens u allen hele fijne feestdagen en een gezond en gelukkig nieuwjaar.